Ik werk bij Move in Oosterhout. Wij zijn een sport- en beweegorganisatie. En samen met A19, Centrum voor de Kunsten, Take 5, de bibliotheek en het onderwijs, zijn wij gevraagd om een uitvoeringsprogramma te schrijven. En dat heet de Brede Buurt. Waarbij we met name echt in wijken en buurten gaan kijken van hoe kunnen we nou mensen activeren om deel te nemen aan activiteiten in de wijk, of te gaan wandelen, of samen te gaan zingen. Als bibliotheek wil je heel graag even een langere aanloop nemen naar een project en echt een achtergrond erbij zoeken en dan alles bij elkaar zoeken en dan pas doen. En van het sport zijn ze heel erg gewend om het gelijk te doen en gelijk actie ondernemen. En dat werkt juist heel erg goed samen om die energie van elkaar te nemen. Ik ben niet bang om dingen te gaan doen, maar ga het gewoon proberen. En dan zie je vanzelf wel of het lukt of niet lukt. Je hoeft niet altijd per se dat einddoel voor ogen te hebben, maar juist het samen doen. Ja, ik hoop dat mensen dat wel meenemen om gewoon open te blijven naar elkaar en mooie dingen voor in dit geval bewoners in Oosterhout te gaan doen.